Welkom dames en heren. Het is de Kaartlegging lezing voor oktober, november en december. Wat we zien in de eerste maand van oktober. Het is, je krijgt de antwoord in oktober over een situatie. En het heeft mee te maken met jullie waterman. Daar is een situatie met je kinderen. Dus waterman mensen, je hebt echt een issue met je kinderen. Daar is iets wat iemand anders heeft aan je kinderen. Dus het is zoiets als een geheim. Het is zoiets als iemand dat is in een relatie of was in een relatie met je kind. Deze persoon heeft een geheim aan je kind. Deze persoon gebruikt het geheim om de kind onder controle. Deze persoon creëert chaos voor de kind. En in een paar maanden deze persoon is terug in de familie met de kind. En mensen gaan nou recognize dat daar is iets dat is niet kloppende. Waarom zal jullie laten een kind dat creëert chaos in een family return in een family vanwege doordat diegene de buitenstander heeft een geheim aan je zoon of je dochter en aan je familielid. Het oude moment komt in de maand van oktober, omdat in de maand van oktober jullie waterman komt achter dat deze persoon komt terug om evidence, informatie, meer details om te krijgen over u en je familielid. Oké? Het komt uit omdat in de maand van oktober je gaat echt recognize, hey, misschien wat divine feminine heeft gezegd, het is waar. Oké, dus is zoiets als je begint je ogen te openen en denk, als die ex van mijn kinderen of zo, heeft mijn kind zo slecht behandeld, waarom wil hij of zij connectie met mijn kind hebben? Dus ik zie dat heel veel van jullie waterman, mannen of vrouwen, je gaat even recognize dat iets klopt niet. Omdat de ex heeft zoveel deceptive situaties, zoveel chaos creëert voor de familielid en voor de familie. En dat deze persoon is weer terug in de familie. Weet je, dus je ziet, de energie van de duivel is dat daar is een geheim dat deze persoon heeft voor de familielid of voor de familie. Dat is de reden waarom divine masculine heeft geen voet op te staan om te zeggen, hey, wat je hebt gedaan tegen mijn kind was zeer slecht. Dit wil ik niet, oké? Kijk, dames en heren, als jij bent ouders, als jij bent de ouder van je kind, jij brak je kind in dit leven. En als iemand even slecht tegen je kind behandelt, oké, moet je in je recht staan en zeggen, laatste kind, als jij wil met dat persoon naar wat dat persoon heeft tegen jou gedaan, fijn. Maar ik wil niks mee te maken hiermee. En de rest van de familie moet geen last daarvan hebben. Nou, het is een situatie waar deze zijn mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. En deze persoon controleert een familielid van jullie waterman vanwege dat deze persoon heeft gewoon een geheim over dat familielid. Maar het komt tot een eind in november. Omdat in november jullie gaat recognize dat, hey, Divine Empress is zoiets als, open jullie ogen. Dat is iets mis hier. Waarom zal dat buitenstander je familielid zo slecht behandeld en dan ga je laten deze persoon terug in de familie om meer chaos en meer damage, weet je, daar is iets mis. Dus de divine vrouw was zoiets als, hey, wat is het precies? Heb je met de persoon geslapen? Heb de persoon, heb jij iets laten doen? Want dit is niet normaal. En heb je kinderen geheim wat deze persoon heeft over jullie? Of fear? Vind je niet dat iemand heeft deze persoon teruggestuurd in de familie om te weten precies wat is aan de hand in de familie? Dus ik zie nou dat, divine feminine is zoiets als, hey, jullie moeten je ogen openmaken. Wat is het met jullie?
Dat betekent dat deze person heeft wat geheim voor jullie. Dat is de reden waarom deze person is weer terug in de family. En jullie zoiets als hi, ha, ha, ha. Zoiets als niks is er gebeurd. En nu mensen gaan recognize, hey, misschien divine feminine heeft best wel iets wel. Is either dat je slaapt met de kind, of is either dat de kind heeft een geheim voor je kind, of is either that deze person have some sort of a blackmail strategy on jullie, omdat deze kind heeft heel veel informatie over jullie, of iemand heeft deze person teruggestuurd om jullie allemaal om te pakken. Open op je ogen tot wat is aan de hand. Dus ik zie in de maand van november, is dat Divine Empress, je ziet, Divine Empress is zoiets als, hey, wat is het aan de hand met jullie? Zijn jullie zo dom of zo? Weet je, spoort jullie wel of niet? Waarom zal een kind zoveel damage, zoveel chaos voor je eigen kind gedaan? En je laat het kind terug in de family om meer damage en meer shit in de family om te brengen. Waarom? Dus mensen gaan echt zien dat, hey, iets klopt hier niet. Dat klopt wel. Want voor wat diegene heeft gedaan tegen je familieleden, jij zal zoiets als, hey, ja, ik wil deze person niet hierbij. Weet je? En mensen nou recognize, want hier je hebt de energy van de dove, a corporation institution. Want this is in the month of November now. A corporation institution is nou van op de hoogte over de connectie met een young waterman person en jouw familielid waterman. Dat, nee, deze jonge man of vrouw have wat leverage over jullie. Deze man of vrouw hebben heel veel informatie over jullie. En dat is de reden waarom Divine Masculine kan niet op zijn been staan en zeggen, nee, want wat je hebt gedaan tegen de family en wat je hebt gedaan tegen mijn kind, dat is onterecht, weet je. Dus hier het is dat iedereen zit Divine Masculine om even te kijken. En iedereen nou gaat recognize, hey, daar is iets, ja. Van wekens dat Divine Masculine zit om te zeggen, ja, het is mijn kind dit en ja, mijn kind mag wel beslissing over maken wat hij doet. Nee, motherfucker. Je weet wel dat jij vraagt de buitenstaande person iets te doen en deze buitenstaande person heeft wel geheim en heeft wel een beetje iets over jou dat jij kan je mouth niet open te zeggen wat. Ja, omdat nou mensen gaat recognize, that was the person that was gestuurd in the house van Divine Feminine om data en informatie te verzamelen. Oké? Dus mensen gaat nou recognize waarom Divine Masculine kan niks zeggen. Waarom Divine Masculine zie dat iemand die heeft hem en zijn family in chaos gezet, dat hij kan niet zeggen, nee, ik wil niet dat deze person is niet meer betrekken bij de family vanwege door. Nee, omdat Divine Masculine vraagt de buitenstaande person om iets te doen dat was niet door de boek. En is details en informatie op Divine Feminine House om te access. Oké? Omdat Divine Masculine have that person wie is niet een family member uitgenodigd in Divine Feminine House. And a brief was gestolen out of the house. And that person was degene met haar vriend in de house. En weten wat voor brief en hoe zal het uitzien. Dus Divine Masculine heeft geen voet op te staan. Omdat je weet dan dus goed dat deze person heeft iets over jou. Oké? Dus nou, een corporation gaat... Ja, nou, als je het even bekijkt, want iedereen denkt, hey, Divine Feminine, maak gewoon chaos. Nee, Divine Feminine heeft een 4 vragen gesteld. Divine Masculine, wat is het? Ben je naar bed gegaan met deze person? Of heb je iets gevraagd deze person te doen dat was niet van toepassing? Of heb deze person geheim aan je kind? Of heb je nou gedacht dat misschien iemand heeft deze person teruggestuurd in de family om echt te uitvinden wat precies jullie zijn aan het doen? Oké. Dus, dames en heren, het is zoiets, weet je, a corporation now recognize that, hey, Divine Feminine have
Best wel, en dit is wat gebeurt in november. Een corporation institution gaat zeggen, hey, Divine Feminine, want in de maand van oktober, en misschien voor oktober, Divine Feminine zegt, ja, wat doe je? Wat doe je precies? Waarom heb je laten deze persoon zo gewoon terug in de leven van de family om meer chaos om te creëren? Wat is het aan de hand? Wat is de geheim dat deze persoon heeft voor jullie? Oké, dus hier in de month of December, a corporation institution gaat nou Oktober, of misschien daarvoor, dat divine masculine heeft geen ruggengraat van wekens dat divine masculine gebruiken de kind, vriend of kennis om data en informatie te accessen. En dat is de reden waarom divine masculine heeft geen macht om wat te zeggen, omdat divine masculine heeft gebruikt de kind of de vriendin of whatever van zijn familielid om iets te doen dat was niet doorbocht. En de person have it over de hoofd van de divine masculine. Dus divine masculine heeft geen ruggengraat op te staan om te zeggen, hey, je hebt zo aandadig slecht tegen mijn kind en mijn hele family chaos gecreëerd, dat divine masculine, it is iets, dames en heren, als een man, we praten over de man, maar meestal van de tijd is de feminine en de moeder gaat zeggen, hey, oprotten, laat mijn kind alleen, kom hier niet meer. De moeder gaat dat zeggen, want de moeder instinct is altijd goed. Maar als divine masculine is zoiets als, je weet je, het is mijn kind dingen. Nee. Want als iets dan gedanig is tegen je kind gebeurd en dat jij kan niet zeggen tegen de person, hey, wat je hebt gedaan tegen mijn kind is gewoon verschrikkelijk. Is omdat dat person heeft gewoon iets over jou dat jij kan niet tegen dat person op. Dus iedereen gaat even kijken, hey, daar is iets hier. Daar is iets hier, want iedereen wil divine feminine. Ja, divine feminine, ze bemoeien daarmee omdat het heeft iets mee te maken met haar. Het was haar huis dat een brief was uit de huis gestolen. Het was haar informatie dat was geaccessed door deze persoon. Ja, de buitenperson vanuit de family. Ja. Want deze persoon is van op de hoogte hoe hij of zij kan dingen krijgen en hoe hij of zij dingen kan access en details en informatie om criminal en fraud te doen. En dat is wat ze houden over de family. En dat is de reason why hij of zij was gestuurd terug naar de family om te laten weten wat nou zit de family om te doen. Dus divine feminine is zoiets als, ik wil mijn geld terug. Toen deze buitenstaande person was in mijn huis, dat was wanneer een brief was gestolen. Oké? En divine feminine is zoiets als, ik snap niet dat deze buitenstaande person van je family heeft je kind zo wandanig slecht behandeld en jij kan niet opstaan en zeggen, hey, nee, want wat je hebt gedaan is niet haar huis. Want jullie divine masculine hebben deze persoon, deze jonge dame of jonge vent, in de divine feminine uitgebracht met jouw kind. Oké? Met jouw kind. Alright? En dat is wat deze persoon hoort over jouw kind of en over jouw of. En dat is de reden waarom jij hebt geen ruggengraat om tegen deze persoon om te zeggen, je hebt te veel chaos in mijn family en tegen mijn kind gedaan. Tegen je eigen fucking kind. Dat jij hebt geen ruggengraat om op te staan en zeggen, nee, is omdat jij hebt deze persoon in divine feminine house gebracht. En nou een corporation institution gaat nou echt op te komen, precies wat is gebeurd en recognize dat divine feminine heeft wel gelijk, want divine feminine ziet dat iets klopt niet. Je kan niet, dames en heren, als een man, dat iemand of je kind, even een police aangifte over je kind kan zetten en dat je accepteert de person terug in je family, fuck that shit. Nee hoor, dat kan niet. Dat kan niet. Dat betekent dat je slaapt met die kleine dame. Of je hebt de kleine dame laten iets doen. Wat was fraud. En it's faulty. En een diefstal gecreëerd. Of die kleine dame heeft iets aan je kind.
Of die persoon heeft iets waar mensen sturen de persoon terug om meer data en informatie te verzamelen over je familie. Divine masculine, stand the fuck up and have some sort of a ruggengraat om je kind en je familie te beschermen van deze persoon, vriendin of vriendinnetje. Anders heb je eigenlijk met die persoon geslapen of heb jij iets gedaan dat de persoon weet wat je hebt gedaan en hebben alle data en informatie over jou. En dat is de reden waarom jij kan niet opstaan tegen iemand dat heb je kind zo vandaag gezet. Want Divine Feminine is van op de hoogte dat dat kind was in het huis toen een brief was gestolen uit het huis. Je kind en de vriend of vriendinnetje was in de huis toen de brief is gestolen. En nu Divine Feminine is zoiets als iets klopt niet. Want dat jij hebt geen ruggengraat. Dat jij laat de kind terug in de familie wanneer de kind heeft chaos. Chaos bij je ex gedaan. Chaos met de kinderen gedaan. En dat jij kan niet zeggen, hoprotten, ik wil je niet in mijn familie. Ja, dit kind, whoever deze jonge dame is, have some sort of informatie over jou dat ze gebruikt om over je hoofd. En daarom heb je geen recht om te zeggen, hey, je komt nooit meer in mijn familie. Dames en heren, daar is iets, en dat is het hè. Mensen doen dingen in de donker. En weet niet, want ja, het is niet alles wat iemand bouwt je familie. Kijk, je hebt een relatie met iemand, de persoon hoeft niet alles om te weten. Oké? En dat je gaat de persoon een crime om in iemands huis, deze Divine Feminine huis te gaan. En een brief was gestolen toen dat jonge dame was in de huis. Met je kinderen, met je kind. Nou weten we waarom heb je geen ruggraat tegen de jonge dame. Omdat en dat is wat Divine Feminine zegt. Divine Feminine zegt, wat is de reden? Nadat alle de chaos dat deze jonge dame heeft gedaan. Wat is de reden dat jij gaat zeggen, ja, het is mijn kind, mijn kind houdt van de persoon. Fuck that shit. Wat weet je over hou van? Wat weet je over hou van? Het is over als jij between de leeftijd van 18 en 30. Het is alleen neuken, want je weet niks van ouder van. Oké? Alright? Dus nu mensen gaat recognize dat jij gebruikt dat kind in wat voor manier. Oké? Omdat je ziet, dames en heren, narcissistic mensen kan je geen, dames en heren, als jouw vader, oké? Zie dat een dame heeft zijn zoon, dat iemand van buiten de familie, een vriend of een vriendin, heeft je zoon of je kind echt zo ver gegaan om de kind op te geven bij een organisatie, institution. Dat zo ver, hè? En maanden later, je ziet, en kan je niet tegen de persoon zeggen, hey, wat je hebt gedaan tegen mijn kind is niet terecht, oké? Jij bent volwassen, dat moet weten, dat tussen de leeftijd van 18 en 30, het is gewoon neuken. Mensen denken niet over liefde, oké? En dit heeft niks mee te maken met liefde. Het heeft mee te maken dat jij hebt iets gedaan en een geheim gehouden waarom deze kind is terug in jullie familie. Deze kind heeft informatie over wat je hebt gevraagd deze kind om te doen. Oké? Dus ik ken 4 dingen. En ik ken dat je had een affaire met een kind. Ik ken dat je laat de kind iets doen wat was niet boven het water. Voor bijvoorbeeld de brief uit de Divine Feminine House te nemen. Oké? Je kan dat de kind hebben. Dingen over je eigen kind. Of ik ken dat iemand stuurt de kind terug om te weten wat precies jullie is aan het doen. Want de kind denkt, ik heb geheim van jullie en ik wacht op tot ik mijn deel van whatever jullie gaat krijgen. Nou, het is aan jou. Want de authority is nou even aan het bekijken. Omdat nu de authority recognized, nee. Dat klopt. Waarom zal jij laten iemand anders terug in je leven, wanneer je weet wat de kind heeft gedaan? Daar is iets. De kind heeft iets aan jullie. Dus dames en heren, soms zie ik mensen dingen doen en ik denk, ja, whatever. Omdat je bent niet kosher.
Er is iets hier dat is niet kosher. De corporation institution zit te bekijken, divine masculine. Want de corporation institution now recognized. Want wanneer a brief was gestolen out of divine feminine house, dat kind was met je kind in that house. Oké? Alright? Oké? Dus die duivel, dat is dat kind, dat have jullie. Die person, man of vrouw, dat komt terug in jullie leven naar chaos gecreëerd. Have geheim over jullie familie, Waterman. Yep. Oh ja. En divine feminine is nou laten zien, hey, iets klopt niet. Want toen dat dame was met jouw zoon in divine feminine house, dat was wanneer een brief waar heel veel geld wordt gestolen bij iemand dat gebruikt divine feminine data en informatie. Dus hier, dames en heren, als jij ziet dat een man heeft geen ruggengraat te beschermen zijn eigen familie, teken een buitenstaande persoon, is dat de buitenstaande persoon heeft geheim voor hem of zijn familielid. There it is, dames en heren. There it is. En het tower moment komt, omdat divine feminine is zo, het zegt, het klopt hier niet. Het klopt hier niet. Hoever jullie kunnen bekijken, het klopt hier niet. Waarom? Want toen dat meisje was in mijn huis, of toen dat jongen was in mijn huis met je kinderen, de brief ging missen. Dus hier, vertel nou divine masculine. Divine feminine is focus en face divine masculine. En zeg, nou divine masculine, vertel. Wat is het dat deze kind heeft over jou? Het is either je zit met de kind te slapen, of je zit dat je vraagt de kind om iets te doen dat was niet boven water, of de kind heeft een geheim van jij en je familie, of de kind was teruggestuurd door iemand om te controleren wat jullie zitten om te doen, omdat de kind is van op de hoogte over heel veel geld dat was gestolen en de kind wil een piece of the pie. Dus divine masculine, vertel. Vertel hoe is het divine masculine? Ja, zie je, divine feminine face divine masculine en zeg vertel hoe het is. Want iets klopt niet. En ik wil mijn geld terug. En ik wil de brief terug en mijn geld terug. Oké? Dus mensen nou beginnen om te zien dat, hey, iets klopt daar niet. Dat klopt. Iets klopt daar niet. Vanwege dat, ja, divine masculine kan niet even opgeven en kan niet zeggen waarom een kind zal zijn kinderen zo mishandelen en dan laat de kind even terug. Dus a corporation institution now recognize that the kind have some sort of a geheim met divine masculine. Divine masculine have some sort of a geheim. And now in the month of December, a corporation institution gaat divine masculine pakken, omdat de new a corporation institution recognize that, hey, het klopt niet. Het klopt even niet. Het klopt niet. Ja, dus verwacht dus, dames en heren. Ik moet best wel zeggen. Tower moment, an end to a deceptive, an end to the energy van de duivel, waar there was some sort of a control. Okay, iemand had control, jullie waterman en je familieleden. An eind voor dat, okay? Yeah, an eind voor dat. There was some sort of a control, want divine feminine staat stevig op in haar schoenen en laten zien, hey, iets klopt divine masculine, open je ogen, weet je? In de maand van November, de energie van de zon. De waarheid komt uit in de maand van november. Whatever gaat door, de waarheid komt uit in de maand van November. En de maand van december, a corporation institution nu recognize that there was some sort of a geheim that a divine masculine houdt met dat jonge person. Oké. Dus a corporation institution nou zien dat there was some sort of a geheim houding wat dat divine masculine had met dat jonge person
De divine masculine vraagt dat jonge person om iets te doen dat was niet door de bocht. En dat jonge person houdt het op boven divine masculine over. En daarom divine masculine hebben geen ruggengraat om op te staan. Dus dit komt uit allemaal in december. Whatever die geheim is en geheim was, het komt allemaal uit in de maand van december. Wow. Oh. Yep. Oh ja. Het komt allemaal uit in de maand van december. Dus ja, de waarheid is nou boven water. Mensen komen achter. Mensen nou weten precies wat exactly is gebeurd. Ja. Mensen hebben nou insight. Wat is gebeurd. Dus dames en heren. De energie van de zon is zeer positief voor deze season, deze tijdlijn voor jullie. Geniet daarvan. Vanwege dat de energie van de zon levert op informatie en data over een situatie dat was aan de hand. Jullie komen daarachter. En jullie krijgen inzicht dat divine masculine en divine feminine. Yeah, it was so. It says there was an outside of iemand vanaf buitenaf that created some sort of a chaos, and how divine masculine or feminine at ransom daarvoor. Okay, dus namaste, tot volgende keer.